We gaan eventjes aan die boom gaan staan. Oké. Ja. Wie zien we daar? Jantje van Sluis. Wat zit hij op mijn pet? Jantje van Sluis. Oké. Jantje van Sluis is dus de klokkenluider van Sluis. Iedere stad die zichzelf respecteert en een Belfort heeft, die had dus een klokkenluider. Oké, Jantje van Sluis. Ik heb gezegd 1604 verovert Maurits Sluis. Waarom verovert hij Sluis? Hij kreeg opdracht van... prachtig muziekje. Ja. Dus Maurits kreeg opdracht van Johan van Oldenbarnevelt om Oostende te bevrijden. Oostende, havenstad, richting Frankrijk, Belgische havenstad. Was een protestants kapersnest. Werd al 3 jaar, 3 jaar dus belegerd door de Spanjaarden. En Oldenbarnevelt stuurt Maurits tegen zijn zin naar Oostende. Hij landt aan de kust, ergens bij Nevelit. Hij verovert IJsendijk, hij verovert Aardenburg. Maar het was al flink zomer eer dat hij Sluis kan belegeren. Hij heeft hier dus een paar weken Sluis belegerd. En hij is nooit tot in Oostende geraakt. Nee. Hij heeft dus het was toen september, het begon te regenen en in de winter werd er dus geen oorlog gevoerd. Er waren geen wegen, allemaal dus, modderpaden en zo, kun je met geen 10.000 man door het land trekken. En remember 1600, de slag bij Niepoort, waar dat het een kantje boord geweest is. En hij had dus echt geen zin meer om nog met de Spanjaarden geconfronteerd te worden. Dus, maar er wordt een deal gesloten, en dat staat niet in de geschiedenisboekjes. De Spanjaarden verlaten Sluis met hun volledig materieel, soldaten enzovoort. En 3 weken later valt Oostende. Oldenbarnevelt heeft dus een deal gedaan met de Spanjaarden. Hij zegt, kijk, oké, wij nemen Sluis, jullie krijgen Oostende. En dat is het begin geweest van de vete tussen Maurits en Oldenbarnevelt. En dat is geëindigd op het schavot. Niet Maurits, wel Oldenbarnevelt. Oké. Jantje van Sluis, 1604. Sluis wordt dus een Nederlandse dus een vestingstad. De Spanjaarden willen Sluis terug. Sluis was de sleutel tot Vlaanderen. In 1606 gaan ze de Sluis gaan belegeren. Ze naderen Sluis, een groep, een legereenheid via het zuiden, een andere groep via het oosten. En ze gaan de Sluis overvallen op de kermisdag. Prachtige keuze. Ze leggen zich dus in de hinderlaag en ze wachten een signaal af. Welk signaal? Het klokslag 11 uur gaan ze dus samen langs 2 kanten Sluis overvallen. Wat gebeurt er om 11 uur? Niks. Geen klokslag? Nee. Wat is er gebeurd? Het was kermis, dames en heren. Normaal werk ik voor gemengde groepen hoor. Het was kermis en van beneden tot boven zijn 150 trappen. En Jantje van Sluis die had een neut op en die lag dronken onderaan de trap en die kon niet naar boven. De Spanjaarden, de ene groep denkt dat ze verraden zijn, de andere groep probeert nog, maar ondertussen is Sluis gealarmeerd en Sluis wordt dus niet ingenomen door de Spanjaarden. Sluis is dus gered door een dronken klokkenluider, Jantje van Sluis. Het echte verhaal is eigenlijk, het verhaal klopt hoor, maar hij kon de trappen niet meer op en hij heeft dus zijn zoontje en diens vriendje naar boven gestuurd. Want hij was geen echte klokkenluider, hij was een mechanisme. Dus ze moesten dus opwinden en die dan het klokkenspel in gang bracht. Die kereltjes hebben te hard getrokken aan dat mechanisme dat ze blokkeert. Maar de grond van het verhaal is dus hetzelfde. Waarom kennen wij Jantje van Sluis nog beter? Dat is een biertje. Dat is een heel lekker biertje, ongeveer 7 graden, bestaat blond en donker. En waarom is dat een heel lekker biertje? Omdat in België gebrouwen wordt natuurlijk. Dat is dus de toren van het Belfort in 1944. Wel geteld op 11 oktober. Ja, kapot ja. En toen vraagt men, ja maar, en wat was er met de manneke gebeurd? De toren dus stort in naar beneden dus en het beeldje valt op de stoep van de taverne Het Hart van Sluis. En toen woonde daar de burgemeester. Hij heeft het netjes kunnen binnennemen in zijn huis en na de oorlog hebben ze het hersteld.